Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Hielkema en Haima en .nl. Goejoen, welkom. Welkom bij het Scootjesjournaal hier vanuit de IJsselmar in de Lemsterbaai. Want Joert en ik morgen wordt er zield bij de Lemmer. Na 8 wedstrijden is het verschil in het algemeen klassement van de SKS tussen de nummer 1 en de nummer 2 1,9 punten. Het is dus razendspannend. En het liep dus vooral te gaan tussen het scootje van Snits en het scootje van Jennewoord. Maar waar weet, komt er nog een verrassende wending. De wedstrijd van de Midje, wedstrijd nummer 9, daar zitten we daar een oerha. En dat doen we met ons verste analist en bemanningslid van Grauw. En dat is vanzelfs Arne Tjerkstra. En mooi Beert Boomsma. Hij is bemanningslid van het Lemsterskoetsje, maar we kennen hem vooral in de rol van ijsmaster van Tialf. Maar nu eerst alle feitjes wat we vinden koen van de Lemmer. Zowel via het wetter als via het loon, de Lemmer is de poite van Friesland. Lemsters, dat ben krijgt Galliërs. Want tijdens de 80-jarige oorlog slag het de Spanjaarden net om de Lemmer te bezetten. De skipper van het Lemsterskoetsje, dat is vanzelfs. Ja, Visser. Albert Visser. Ja, no? Correct, Albert Visser. Visser eindige vlien hier als 8e. En dat is vlees, nog visk. Nee, dat wie een jochetje 66 verloors. Doe pakte Rintje Ritsma, jazeker de paken van. Rintje Ritsma pakte Doe de titel. Het is best wel opmerkelijk dat er een heel soort goede reetrieders van de Lemmer komen. Rintje Ritsma dus, Annemarie Thomas en Wieteke Kramer. Verder kennen we de Lemmer van het Woudegemaal, de Lemster Aak, maar vooral van... Ja, dat hebben we nog meer. Ja, dat is hij van de ijsbaan. Hoe heet hij? Nou ja, dat is wel de ijsmaker van Heerenveen, die is heel bekend. Beert Boomsma. Ja, Boomsma. Oké. Ja. Nee, die bedoel ik net. Nee, die bedoel ik net. Epke Zonderland. Ah, god, ja, wat stom. Ja, Ja, toch? ja, zeker. Vlinier koert hier net trogien. En dus is nou de vraag, waar wint het Joert? Nou, ik hoop op Lemmer. We weten dat de Lemmer wel hele goede zaken. Heren, welkom hier op debat 4. Voordat we beginnen, Orne, was er nog in de groeten van? Nee. Duitse Sven? De Duitse Sven, ik vond het geweldig als ik dat dient heb. Maar dat hoeft nou net meer? Nee, het hoeft niet meer. Dat is gemaakt. De grote Duitse Sven. Oh, toch nog even, alsnog. En we kennen even zelfs Beert als ijsmaster van Tialf. Hoe 2 man, dan met die hele grote renovage, die moet kleren wezen. Ja. Koest er wel even 2 weken tussenuit? Makkelijk. Makkelijk? Vriend hier wordt wat lastiger. Dan hebben we echt de techniek weer in aanbouw. En dat is van het grote pad is dat nou helemaal clear. Het is nou, dit oude dan de simmer is meer constructie en ouwwerking, zeg maar. En is de klimaatbeheersing, maar dat staat al lekker op papier en uitskraun. Dus, Dan koest er wel even 2 weken tussenuit even lekker zielen. Ja, nee, ik heb lekker vakantie. Het is ook gewoon vakantie. Ja. Heerlijk, heerlijk. Jongens, hij zit ook weer klaar. En volgens mij, hij doet ook nog jeetje. Arjen Bosselaar. Arjen, waar bist? Ja, Arjen, ik heb de haven weer opzocht en de zuster wil je achter mij. Het laat je vol met scootjes, boten en dat zit allemaal bij elkaar. En om u te vinden hoe dat nou correct zit, stap ik haast hier aan boord bij de volskip van Drachtse Scootje. En dan zullen we even zien hoe dat komt met die logistieke operatie. We zijn benijd. Jongens, ik zei het niet correct al. Het verschil tussen de nummer 1 en de nummer 2 in het algemeen klassement. Tussen Snits en Jennewoord. Het is maar 1,9 punten. Waar jou hier nou eigenlijk de beste komsten? Ben. Ik denk jij nou wat. Ja? Wat? Ja. Maar dat vind ik wel verrassend trouwens, daar zit Zeist. Ja, het kennen alle kanten op natuurlijk. Maar Snits is een toegeschreven, maar jij nou wat, die is er nog volledig bij dit jaar. Dus ja. Ik denk jij nou wat. Ja, had ik 18 jaar had hij bemanningslid West van Douwe. Hij weet misschien precies hoe hij denkt. Wat denkt je? Ik denk, ik heb dan nog wel op Douwe. En ik wil hem eerst even een lokwijsje met deze wennen. Ja. Maar hij roende net uit. Jouwer kwam dichterbij, Jennewoord kwam dichterbij. Dus hij had hem net helemaal super goed.
Maar morgen gaat het erom wie maar de minste punten in Snits komt. Want als Snits dan eventueel net teruggaan, dan is diegene kampioen. Ja, op alleen maar al, maar dat weet je dan op de laatste wedstrijd pas. Ja, mocht het alleen net teruggaan op Snits, maar dan gaan we net van u toch? Daar gaan wij helemaal net van uit. Nee. Ja, want ik wie van de morgen ook eventjes bij beide heren, bij Gerrit Pietersma en bij Douwe Visser. En ik vreeg aan Gerrit Pietersma, ja, waar is Douwe Visser Snits nou echt te pakken? Vroeger was je zwakke plak, Janne Wout Veenhoop en die krikkermikken, zei er altijd. Nou, ik heb 18 hier bij hem zield. Nou ja, hij doet het nou waarom beter, iets minder. Ja, hoe dat kan, weet ik niet, maar dat was vroeger een sterker punt. En dan liet hij het nou een beetje lezen, maar ja, ik niet echt, want hij had ik even zo goed vertred. Dus, Maar dan is 18 hier met Douwe Visser zield? Ja, ik heb 18 hier met Douwe, ja, daarvoor ik wel, want hij had nog geen schipper, maar ik heb 18 hier met Douwe zield. Dus dan kiest hem uit en terug? Ja, ik ken hem wel een beetje. Dat is soms wel leuk. Is het nou wel zo dat je constant echt sjorst nou, waar is Janne Wout? Nee. Pas op de allerlaatste, nou, als je richting finish gaat, dan uiteraard je staan wel eens in op de hindernis en misschien de laatste route of de route. Dan zou je van de MVC dat er wat de gevolgen binnen van deze activiteit niet wordt. Maar dan les net echt op Janne Wout van waar ben ze, wat doen ze? Nee, want dan vaart je eigen wedstrijd meer. Dat is de beste manier om helemaal de mist in te gaan. Je kan mooi eigen ding doen, als je het mogelijk varen en als je het wil. Dat dreamt zijn hele leven al om een keer kampioen te worden van de SKS. Ja, natuurlijk, daar dromen al die jongens van. Mijn broer, Albert Visser, iedereen wil een keer kampioen worden. Daar ben je mee bezig. En dat moet je gewoon een keer bereiken kennen. En, als dat kent, dan kent. En als het net kent, ja, dan ga je pech. Ja, maar het kind nou, wat staat dichtbij als no? Ja, dat zei het ook. Hij moet eerst maar een peker achter u zitten. Voor de rest, hij moet foutjes maken. Wij maken geen foutjes maken. Dus dat is zo simpel is. Hier een mistaxatie of slag en het is die punt met fut. Dus, maar dat is zo steady, zo constant. Dat wel, ja. Nou ja, hopen dat we het jaar weer binnen. Maar ja, dan moet de oren wat minder constant worden, want Gerhard is ook hartstikke constant, hè. En de laatste dagen constanter als wij en ik beter als wij. Dus ja, als hij dat ik volhoudt, dan komt er heel goed dichterbij. Ja, ze zei van elkaar van we letten net op elkaar. Is dat een goede tactiek? Ik denk het wel. We moeten altijd een koers varen. Of wil je hem zich helemaal gek maken? Joh, in de start, daar al maar beginnen. Vooral deze wedstrijden, van tevoren al, dan ga je de boot in. Ja, dan rent Noorder maar verder. De laatste wedstrijd in Snees, dan kan je op elkaar letten. Dan gebeurt het ook. En dat is even een ouwaartje. Het is nou nog te betierd. Het is nog te betierd. Als je op elkaar letten nou, dan dooft het net. Dan komt het net door. En wat me ook opvalt, wat Gerrit zei, van ja, hij dreamt eigenlijk zijn hele leven al om een keer kampioen te worden. Ga je hem dat ook? Nou ja, zo, ik ben er maar krek bij natuurlijk. Maar ik denk dat elke skipper het heeft. En iedereen die een topsport, en dit is topsport wat hier gebeurt, zeg maar, wil kampioen worden. Iedereen wil de beste worden, toch? En dit doe je net voor de flauwekul. Dit doe je om te winnen. Je wil winnen? Je wil winnen, iedereen wil winnen. Mensen in de bek, of net al? Ja, natuurlijk. En ik ben ooit een keer kampioen met een erger niet geweest. Nou, dat wie alles dan. Nou, wie is wel blij, denk ik. Ja, zeker. Dan ben je daar. Dan ben je toch wel eens een keer wat. Maar van, ja, daar dream je dus wel van. Ja, daar dream je van. En daar doe je het voor. Maar het belangrijkste is als je ook van tevoren een skippend rennen hebben. En dat jouwt, als je dat weet, dat jouwt jou een goed gevoel. Ja, als je het skip net aan het rennen hebben, dan ga je er net lekker in. Goed zo. Nou jongens, we gaan naar het wedstrijdverslag. Staat er maar jongens. Want mijn wien krijgt fjouwer rond 4. Is het echt prachtig zielwaar hier in de Lemsterbaai. Allereerst dat zoen je tinken. Maar voor de start is de wien zo rommen dat de Boppenwiense tonnen in één keer te bezielen is. En dat is min naar het zin van de skippers. Want dan heb je geen cruiserek, dan heb je dus geen wedstrijd. En het gevolg is een massale valske start. En dat liek het een bewustje van de skippers. En dus moet er op het startskip drok nooit tocht worden. Hoe nou verder? De wien is nou naar het noorden te draait. En dat betekent dat de ton van de startlinie verloren worden moeten om een betere wedstrijdbaan te krijgen. Dat wordt het even, maar dan kunnen na een vertraging van goed en jaloeren toch starten worden. En dit keer ben ze goed voort. Mooi om te zien dan hoe die scootjes haar een eigen koers kiezen. De start in de richting van de Diek, steeds maar in de richting van Lelystad, liek het de beste kar te wezen.
Dan Jennewoord en Snits. Ze zoen elkaar net opziekjes, zijn ze van tevoren. Maar hier krijgt u de stad wij, varen ze boord om boord. Achter de Lemmeroon. En dat de slag bij de Diekdel de beste wie dat blikken bij de eerste tonnen. Op het eerste plak Drachten, dan de Jouwer, volgetrog Langwar. En de klassementsleiders lezen dan nog heel dichtbij en waar. Snits gaat als 5e om de tonnen. En daarachter is het Jennewoord, in gevjocht met de hele mannen. Gerrit Pietersma had meer gong als Berend Mink en pakt het 6e plak, krekt achter Douwe Visser. En zo gaat het veld van de Wien opwaai naar de tweede tonnen. Bij Faroon nog heel tijd Drachten, maar Jeroen Pietersma. Maar kan Pietersma dat vasthouden? Dan maken we een sprongje in de wedstrijd. En dan zien we dat Douwe Visser het spul goed varen had. Want hij schoot met Snits 2 plakjes op naar het 3e plak. Douwe Visser treden en dat is meer nice voor Gerrit Pietersma. Want hij maakt er nou echt naar voren te verrotten met Jennewoordse scootje. Maar dat doet hij echt en dat is knap. Hier stekt er binnen terug bij het Jereveen. En hij leidt nu op het 4e plak. On kop nog hield hij de dragsters. Het is het gevocht van de dag eens. Het hele kampioenschap eigenlijk. Jennewoord in Snits, Gerrit Pietersma in Douwe Visser, tovenaarsleerling in Master. En dan komen we bij misschien wel de meest spectaculaire tonnen van de dag. Want hier nemen de scootjes voor de 2e keer de Boppenwiense tonnen. En waar is er als eerste? Het zeelt toch net? Ja, het is de klassementsleider. Het is Snits. In het kruisrek had Douwe Visser de Jouwer pakt. Snits dus voorbij de Jouwer. En Jennewoord dan? Gerrit Pietersma profiteert van een hele minne manoeuvre van broer Jeroen Pietersma. Want ja, Drachten die maakt rond te Jan, want Jennewoord komt oer het bakboord aan. Drachten liet ze wat stil te lezen bij de tonnen. En Jennewoord stekt hem binnen terug en zielt naar het 3e plak. En dan, speciaal voor de bregewipper van de Lemmer, zo we eventjes achterin. Want bij dezelfde tonnen gaat het mis, mooi, Ljouw, het skipper, ziet de meter, kan de tonnen net helje en dan is het op een nij wieken. Ze klappen op een zuidwesthoeken en Sietske Meter, de vrouw van de skipper en ook de adviseur, die had het helmhout bij deze acties in de Holland gekregen en werd ik van boord hellen bij het Ljouwerskoetsje. En dan gaan we weer naar voren daar. In de Faroin zet Jennewoord de aanval in op de nummer 2, de Jouwer. Hier in het kruisrek lezen de 2 skip op skip. En het zal in het verleden van de wedstrijd stworkenwisselen worden tussen Gerrit Pietersma en Dirk-Jan Rijenga. Niet lang omlet werden ze een keer een goede wedstrijd zield. En dat is mooi voor de Jousters. En dan gaan we naar de grote verliezer van deze middag, Pieter Meter, met het scootje van Akkerem. De nummer 3 van het klassement had het net in de Lemster bij. En hier moet er ook nog wat zijn voorbij gaan litten. En Akkerem zielt het naar een teleurstellend 4e plak. Gaan we weer naar voren daar. En voorin is het nog heel iets Snits. Douwe Visser doet prima zaken in het algemeen klassement. En hij wint de eerste wedstrijd op de Lemmer. En wie Snits hoe de finish gaat, wordt duidelijk dat Jennewoord Joet naar het 3e plak zielt. Gerrit Pietersma weet de skeer te behind. En zocht dan hier achterom de balende Akkeremers. Ja, hij liet niks lezen, hè? Douwe Visser. Nee, goeie zieler, hè? Goeie zieler. Ja, hè? Goeie voorbereiding. Ja. Goeie zieler. Ja, wat mij opvalt, hij is altijd als eerste op het wetter. Ja, en vanmorgen ik. Vanmorgen hebben we Grauw en Snits het zield hier. Om uit te proberen waar je erop moet, hoe het erop moet. En dat is net zeker. Wij wie de eerste? Jim wie de eerste. Ik zeg het jou wat knikken, dan wie is er net mee eens. Nee, absoluut niet. Jim wie van de morgen om 8 uur al. Nou, dat wie krijg ik nog wel net, maar... Ik neem mijn woorden erom.
Ja, oké. Maar voor mij weer voortzien, helft zien, gaan wij het wetter op volgens mij. Ja, en het pakt ook goed uit, want je hebt prima dag, jongen. Ja, we hebben hartstikke mooi ziel, maar we zien het steeds heel mooi. We hebben een prachtige ploeg en een mooie gemiddelde steeds. En dus mooi zo doorgaan. Ja. Wat is die rol aan boord? Ik zit een beetje middendek, hals, bijspringen bij de vak, in de draai, mij op het roer te draaien of even de scoort aanhalen. Dus van alles. Ja, want hoe lang zit je op het scootje? Dit is eigenlijk de eerste hier, zeg maar. Vriendje zoek ik mij, met de hek met mijn week geblesseerd. Aan de knibbel. Een knibbelbal nou gescheurd, zeg maar. Dus dan kan je beter net op een scootje zitten. Nee. En hij hem dan een beetje een vergelijkbare rol onboord? Ja. Ik doe wat hand- en spandiensten. Ik span het onderliep wat mooi. Ik span de voorstel wat en ik span de hals wat mooi. Het is best spannend eigenlijk. Ja. Een mooi plaatje. Ja. Mooi plaatje? Wij doen eigenlijk wel hetzelfde. Ja. Ja. Oké. Hey, nog eventjes hoe Douwe Visser, want hij liet niks lezen. Hij is de meest constante eigenlijk van het hele stel. Had hij nou zo stadig gewoon toch wel litten dat hij misschien wel de terjochte winnaar is? Bij de laatste wedstrijd dan het hand vanzelf. Gerard die kent er. Als Gerard nog even 2 goede starten eruit gooit, dan het snits nog wel kokhouding, denk ik. Oké. Maar dat is juist spannend. Maar het mooiste zou wezen als er een stuk of 5 scootjes de laatste dag kampioen werk kennen. Dat zou het mooiste wezen, maar dat blijven meestal 2 uur. Ja, vaak wel. Ik wil we zullen aanstaan naar de uitslag en ik naar het algemeen klassement. Eerst even naar de reactie van Douwe Visser Snits. We komen toch in de beslissende fase natuurlijk. En maar dingen is het hartstikke leuk om hier te worden. Ja, altijd een feestje. Maar ja, de concurrentie is daar uiteraard en ik altijd achter. Dus ja, dat is altijd prima. Uit de start slagen het dus heel erg zin, want we hebben echt een hele mooie start. En dat weer bijzonder voor u van dit hier. Maar ik kwam helemaal verkeerd om in het ritme in de wind die de dik kwam. Hopeloos. Maar toen, en de volgende loop, toen ziet het dus precies omgekeerd mooi. Dat we zo wisselvallig in die fase dat het even stiller werd. De koers er alle kanten maar uitkomen. Dat we hebben gewoon een keer pech uit de start. Maar in de volgende loop hebben we gewoon mazzel. En dan raken we ze kwijt. Maar dan kan je net uitdwingen dat we mazzel. Dat zei ze toch vaak, dat weergelok. En dan zeiden wij, ja, het is een betoefde zielen. Ja, nee. Nee, dat is het zo. Ja, tuurlijk, je doet je best, maar dat doet die oren niet. Maar je moet het ook even mooi hebben. Soms zit je in de hoeken waar het mooi zit. Laat ik het zo samen. Precies was voor de graf, je moet het gelok en een kansje aan. Laat ik het zo zeggen. Ja, wat doet Douwe Visser hier? Hij manoeuvreert hem een beetje in de rol van underdog, heb ik het idee. Ja. Hij wil Gerard even de favoriet maken en Gerard wordt dan misschien zenuwachtig. Dat is echt een politiek speeltje. En daar ben je heel goed in, hè, die man. Ja, hè? Ja, zeker. Gerard doet hetzelfde dan. Echt? Ja, nee, maar Douwe Visser zei het altijd van, ja jongens, ik kan het haast net helpen, het is gelok. Nou, dat is niet fit niet aangelok. Besteedt net. Nee, toch? Nee. Het is gewoon een betoefd zieler. Ja, met van A tot Z met klappen. En soms winst een dag en soms verliest een dag. Op Stadium hebben we wat mazzel aan bij de aanvaring. Helaas voor Jouwer en Akram. Dus komen wij 12 plakjes vooruit. En op Eerlehuizen hier wij wat pech. Dus ja, ene keer heeft het mazzel, ene keer heeft het geluk. Maar als het pech heeft, moet je de knop omzetten en de positiviteit eruit halen om voor die volgende wedstrijd weer klaar te wezen. Ja, we pakken even de uitslag erbij, jongens. Dat die hier op een lemmer de eerste dag. Eerste de Snits, var de Jouwer, 3 Jennewoord, 4 de Lemmer. Heel knap. 5 Jereveen, 6 Drachten, Zoon Grauw, 8 de hele mannen, 9 Langwaar, zie je in de Zuidwesthoeken, of de Ljouwert, Wortzoin, Huzum en 14e, behoorlijk teleurstellend dus, het scootje van Pieter Meter van Akkerum. Brengt dus naar het algemeen klassement. En het blijft spannend, jongens, het algemeen klassement. Snits, 23,zoon. Daar krijgt achter, 4 punten erachter. Jennewoord, zo'n 20,zoon. En dan de Lemmer, voor het eerst een podiumplak. Op het voorlopig dan, de Lemmer, 39. Maar er zijn een heel soort scootjes die het aards op het podium op het tweede plak. Want Grauw, 41,9. Akkerum, 43,4. Drachten, ik dracht naar nog wel kans om tweede te worden. Maar 43,9. Zo'n Langwaar, 8 Zuidwesthoeken, 9 de Jouwer. Het zien je de hele mannen, of de Ljouwert, Jereveen, Wortzoin en Huzum. Ja, is dat nou wel wat je echt op jochtje beert? Gewoon een podiumplak? Nou ja, kijk, dat is eigenlijk het maximale wat mogelijk is eruit. En
En dat het de derde plakje zo was, dat zo prachtig was. Luist op het podium, zo heet mogelijk. Ja, maar Jim azen er ook nog op, hè? Ja, er binnen een stuk of jou die azen erop. En Lemmer het altijd een scootje hand wat mijn hudde wien enorm zielen wil. En dat Jim het er morgen kan stof verzwaren, er heel goed opzet. Dan een goede staat, dan kan je winnen. Ja. Zo, Albert is Wat geldt voor u zeker, hè? Albert is de skipper, die zet hem erop. Ja, okay. En wij trimmen. Ja, okay. En ik nog een scootje wat daar op loert. is natuurlijk het Drachtster scootje. En daar is collega Arjen Bosselaar bij de Drachtsters. Ja, ik sta hier bij de Drachtsters inderdaad, Arjen. Net op het scootje zelf, maar in een vol skip. En ik sta hier naast de vrouw van Jeroen Pietersma, dat is Jannie Pietersma. Ja. En Jannie, neem eens mij, wat gebeurt hier alweer? Nou ja, we hebben van tevoren mogen vooral bij elkaar zitten wat dingen erop praten. En dan hebben we wat uitwerking, wat lijstjes. Nou, dat begint bij een koffijlijst. De man zit er maas nog een uur bij elkaar koffie drinken, hebben ze een evaluatie en praten ze even de wedstrijd terug van de dag. De man zet er zelf koffie, sorry. De man zet er zelf koffie en de middags en de jongens is voor de vrouwen. Dat hebben we mooi keurig verdeeld. Alles maar hapjes maatje, wc-ski maatje, vlierski maatje, alles is pik en spannend aan het einde van de dag. Hartstikke mooi. En waar komen we dan hier? Nou, hier is het buffet. En hier gaan we dan tussen jou en Tom en Tolle voor eten wij. We hebben catering van een cateraar uit Weidem. Hartstikke lekker eten wij altijd. Dat wordt dan bracht. Dan ben ik wel heel benieuwd even wat er op het menu staat. Dus we zullen heel even zien. Heel brutaal. Even op de camera dat zien in. Nou, dat zit eruit als rede kool met je appels. Dus dat... Wie het lekker? Het wie hartstikke lekker, Joert. Ja, absoluut, zeker weten. En dan hebben we hier nog een bar, Dan hebben we hier nog een bar. Ja, daar zitten wij net zo heel vaak. We zitten eigenlijk haast altijd boven. Maar dan kunnen we straks nog wel even zien. Hebben we hier hebben we de keuken, koffiezetapparaat en de ouders doen we altijd direct na de wedstrijd. We willen zorgen dat we voor de wedstrijd alles klaar hebben. Maar dan kunnen wij ook lekker de wedstrijd zien. En als de mannen weer rondkomen, dan is alles klaar weer voor ze. Dan kunnen we hier nog wel even mooi zien, want we hebben hier het klassementsboord. Dat hoor ik wel al hier bij. Weet je hem dus seks te storen? Ja, precies. En daar ben we echt super trots op. En we zijn zo trots op onze man. En als je daar nog een whiteboard is, Jelve 12 moesten zo de sloep in. Ja, dat klopt. Ja, we hier toevallig Joert inderdaad. Dat doen we elke keer. Gaan we maar alle skippers vooral hier maar de sloep mooi. Als je de wedstrijd, we hebben toestemming om in het wedstrijdwetten te varen. Maar het is gewoon leuk om met elkaar even te zien en met elkaar te praten. En dat regelen het die van Snekenpan en Mieke van het Lemse Scootje. En dat is hartstikke leuk. Ja, absoluut. Dus nou, het YouTube-programma. Arjen de Jest, het is echt een enorme logistieke operatie hier aan boord van Drachtster Scootje. Dus we gaan nog even boven zien. Want daar zitten de meeste mensen nog even lekker te genieten. En dus we even wat zien. Ja, met mijn moeder. Oké, ontaast Arjen. Beert, hoe lang zit je eigenlijk al op het scootje van de Lemmer? Dus in je Ja. In je en hoe ben je zo bedarren? Nou, ik ken Albert wel nog van Drachten. En ben ik wel eens een keer mee geweest. En flink hier, ik heb een training mee geweest. Zo kopstappen wijzen. Nou ja, blessure. En dat hier heb ik gewoon alle trainingen meedien. En nu ik alle wedstrijden. Ja, want je bent ijsmaster, al is daar keer we daarvan. Maar er zijn een soort linkjes, hè? Mooi het reetrieden en het skipperen. Ja. Zo Anne Koe, een hele beste skipper wie het. Een toekesiele wie het. Maar hij zet hem op redens. En hij riet zijn de Elfsteden toch, ja. Dat zijn talenten ben dat. En er zijn meer skippers die rieden. Of meer scootjesielers die rieden. Ja, waar nog meer? Voor mij Gerard. Gerard die reed ik heel goed en die kon heel goed fietsen. Dat is ik een sportman. Als je sporten, ik heb mijn leven lang sporten en fietsen en rijden en het maakt de hol leeg. Nou, leeg ken het natuurlijk, maar het maakt het wel een beetje de spul leeg. Ja. Ja, dat is toch hartstikke fit. Dat hebben we laatst wel zien bij Langwaar. Dat hoeven we net nog een keer te litten. Ja. Maar want en Tial wordt nou echt natuurlijk verbouwd. Dat komt ook heel vaak. Ja, ik 2 keer in de week, 3 keer in de week op Tial. En als ik dan Berend een keer tref, dan bedank ik hem altijd even voor het goede iets wat er daar ligt. Maar zijn club, dat is helemaal super. Ja, want ik ben benieuwd, hè, want er komt dus nou, het wordt verbouwd. Ja. Wordt het eerst nou nog rapper? Ja, rapper, joh. Want je hebt nou volgens mij 4 veroorrecords op een leegloonbaan. Ja, Flinkje ben we kwijtraken aan Stavangen. En die pakken we gewoon weer om. Tenminste, denken we. Ouderen hier hebben al met nieuwe installatie werken. Dit hier wordt dus de klimaattechnisch wordt het helemaal uitwerkt, zeg maar. En dan moet het plaatsje helemaal klaar wezen voor minimaal 20 jaar.
Dus een perfecte klimaat. Maar gewoon de antwoord op de vraag, wil het nou nog rapper? Krijgen we een groter koers? Nou, weet ik net. Het is hetzelfde als de... Kan Orne aan zijn PR een beetje onscherpen? Nee, laat ik het zo zeggen. Als nu een scootje naar Turgjaus, dan best dan nooit je kampioen. Het leidt aan zoveel factoren. En die verschillen die match ik, of die linkjes match ik heel vaak. Dus het is net dat we een compleet naar je setje hebben dat we dan direct wereldrecords rijden wordt. Nee. We hebben altijd goed is en we zullen zeker een minder is krijgen, maar misschien wel sneller. Ja. Maar als er dan een wereldrecord rijden wordt, ben je er dan zelf weg uit de schroeven? Ja, want we steken een heel soort tijd en energie in om het zo te krijgen. Dus wat er ook op een scootje gebeurt, zo trainen, zo tijd in aanbesteden. Misschien hart en ziel moest er eigenlijk zien lezen om het optimale te krijgen. En daardoor waar ik mij het eerst meidje, krijg een geweldig team om me heen. Van A tot Z met dat kloppen, de faciliteiten moeten er wijzen. En dan kun je in alles mooie dingen doen. En waar ik mij eerst meidje. Ja, die hele tarrieding, hè? Want we waarom naar het scootje zien, ben je hem nou bij Grauw ook een soort ontrain west? Regelmatig. Net dat het nou een super soort is, maar wel dagen achter elkaar, ik vooral in Grauw de laatste weken, en dan heeft hij met rennen. En dat van hem staan gelijk ik. Maar is het zo dat degene die de meeste trainingsuren maakt, dat die dan ook vaak de grootste kans maakt om het te winnen? Het is wel zo dat ze niet de meeste trainingsuren maken. Denk ik, want die is steeds maar eind februari, begin maart al op een maar. Ja. En, dus betelt hem dus uit? Dat betelt hem uit. Het gevallige is ook dat ze net een heel soort verloop in de bemanning heeft. Omdat de bemanningsleden bij ons hebben alle een baan en die zitten in een onregelmatigheid. Dus daar kun je net altijd zielen. En Snits die heeft gewoon de verste dag, die zielt. En die het net kan, die wordt vervangen. Ja, Bikkelhut. Ja. Ja, het is topsport. Maar goed, dat hebben we al zijn. Hè. Maar dit waar, maar die hudde wien, dan is het echt topsport. Ja, absoluut. Ja. Jongens, we gaan weer even naar Arjen Bosselaar. Nevens mij de Boppeta nog altijd bij het volkskoetsje van Drachten. Ja, ik sta op het boppendek inmiddels. Jannie stond nog steeds naast me, want Jannie, de boordjes die we hier zien lezen, die ben al hier van hem, hè? Alle hier van u. Ja, dit hebt er al hier bij. Wat hier leidt tot 100 scootsie, wat er al hier leidt, dat is dus de hele vloot. En maar hoeveel mensen sliepen je hem daar dan? Nou, er zijn 14 bemanningsleden plus vooral hier en Ben, dus ik kijk er niet meer uit. Nou? Ja, want de Ben heeft ik mijn naam. Ja, weet ik nog mooi. Ja, en daar hebben we nogal wat van. Ja, dus hartstikke leuk. Ja. Nee, want Arjen de zuster die achter mij, de man die geniet er even van, want die heeft het wel verzinnen. Maar hier, dit ben misschien wel de echte helden van het Drachtse scootje, dat ben de Frali. En dan kunnen we even naar Tarren misschien nog even, want ik pak heel even de stoel erbij. Want er stond hier een heerlijke saladekleer en die heeft hem kleermaken? Die had Jacqueline kleermaken. Wie net waar Jacqueline is, die zit er. Maar hoe is het, 2 weken op zo'n scootje erachterom eigenlijk? Ja, hartstikke gezellig. Leuk machinaal, een leuk futmachinaal. We hebben mooie wedstrijden zien. En ja, heel erg leuk. Maar het is wel een hele operatie, want we zijn het al naar hen. Er rennen hier al je bijen om, die moest in de gaten houden. Als de man van het wetter komen, dan staat er van alles kleer voor ze. Het is bijna echt een militaire operatie. Ja, wij zorgen goed voor de man, hè? Voor uzelf en voor de bijen. Maar dat is inderdaad weer. Ja, Jannie heeft het misschien wel verteld, maar zorgen we dat er koffiekleer is. En tussen midden de catering en dan midjes smarren we weer de ballen en de hapjes op de tafel en lekkere salades. Ja, met je goed verzorg je toch? Dus dit is eigenlijk een soort vakantie van je? Ja, dit is dus een vakantie. Ja. Dus ja, we hebben mooie waarde bij nou. Hè? Ik heb een beetje het idee dat je maar een kleed bent met een vakantie, een vakantiebroek, of net? Eigenlijk wel, eerlijk zijn wel, ja. Ja. Arjen, de eerste, ze ben hier op het Drachtse scootje misschien wel touwen een extra vakantie. En nou, wat mij betreft mag ze die wel krijgen. Want als just wat zal je doen, dat is net mis. Oké, Arjen. En nogmaals, hij is Joertje, hè? Dus wellicht... Zeg ze nog maar eventjes, Bosselaar, dat je de meisje. Hey jongens, morgen nog een keer op een lemmer. Even het waarkaartje erbij pakken. 18 graden. Craft Sois. En die komt dan uit het zuidwesten hier op een lemmer. Er komt echt wat ruim bij. Ja... Er begint al wat
kan mooi worden. Ja? Doorst het wel aan? Ja. Maar het kan eigenlijk wel terug in, toch? Oh, nee, dan moet ik eigenlijk naar je waarman, want ja, Piet Pauwsma van het... Ik ben even Piet Jerkstra. Maar als er Zuidwest is, dan rent er hier aan het eind van een baai, dan rent er een seetje. Hier allemaal hoeken, allemaal Friese hoek heen. Ja, dat is van hier een voordeel en een nadeel. En maar Zuidwest 6, dan kan ik nog wel eens een 6 een heeltje inzetten. Dus ik denk toch wel even dat er over vergaderen wordt, maar ik verwacht je wel het terug in. Oké, en de vorige keer is het ook een leak, hè? Ja, bij Woordzijn, dat is het altijd gelijk, tuurlijk. En wat maakt Gerard Pietersma morgen doen om het Douwe Visser echt nog heel erg lastig te maken? Gerard die moet gigantisch goed starten. Als er eerst uit de stad komt, dan als eerst heegste beste uit de stad komt om de bopperste tonnen als eerste, dan wint er de wedstrijd. En dan maakt het snits nog heel erg moeilijk. Ja, en wat zei Jim dan? Want Jim bent beide eigenlijk, zowel Grauw als het Leemse scootje, beide in jacht, vol op het jachten op het podium. Ja. Wat zei Jim dan? Grauw met mooi rustig aan dan. Wij gaan mooi zijn trog. Mooi zijn trog in. Mooi zijn trog in en Grauw met rustig gewoon dan. Ja. Oké, heren, tiegertank van Jim komt hier naar debatten 4. Nou, nog één keer dan? Nee, ik zit gewoon, Arjan, graag dient. Wij vinden het fijn dat we hier even zitten. Graag dient. Oké, graag dient. Oké, jongens, dag Sven, dag Douds. En de volgende keer, morgen dan op een nij dus hier in de Lemsterbij. En morgen, dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rabobank, de Peugeot-dealers Heima en Hielkema en .FRL.